Hallo vrienden en welkom bij Ik ben dol op je. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen. En we gaan eens even kijken wat de energie is. We beginnen dit keer met een sterrenlicht. Dat is van dit dek. Sterrenlicht. Van een aantal decks verschillende kaartjes. Dus gaan we eens kijken wat de energie is die om ons heen hangt. Energie in de universum, dat is de energie op dit moment. Dat is de energie in de universum. En dat is hem. En we hebben school van de aarde. Levenslessen. Groei van de ziel, leren, hogere besef. Prachtige energie. De school van de aarde. Dingen leren. Hele mooie energie. We gaan een kaartje van dit dek universum, van het Gulden Starreldek. Voor de energie universum die om ons heen hangt. En we hebben de zon breekt door. Wauw, prachtige energie. De zon breekt door. En we hebben bruggen. We gaan een kaartje van het Oracaldek universum. Ah, we hebben weer een vervelende vlieg. Van het Mystery Shaman deck. We hebben bliksem. We hebben graag een kaartje van het Unicdeck. Dus van dit deck. De achterblijvers. Er zitten namelijk nog een paar kaartjes in, die kan je zelf invullen. En we hebben klimmen. En we hebben tussen twee werelden. Zo, een mooie energie. Er is ook nog een kaartje van het Oracle deck. En dat is de Heilige Berg. Zo, nou eens even terug. Ook even terug. Prachtige energie. De eerste kaart die we hebben is de school van de aarde. Het leren hier. En dat is een hele les die je moet begaan in je leven. Ik heb ook een hele grote les gehad voordat ik hier kwam. En ik was nogal tegendraads. Ik luisterde zelf nooit naar mijn intuïtie. Maar dat was ook heel lastig, hè? Want ik kom uit een streng gereformeerde familie. En probeer je eens aan de regels te houden. Ja, we mochten eigenlijk helemaal niks. Dus ik had heel veel drang in mezelf om er tegenin te gaan. En ik luisterde heel slecht naar mijn intuïtie. Maar wij hebben hier de school van de aarde. Dus groeien, dingen leren. We gaan een kleine kaart in het universum voor de school van de aarde. Voor het groeien.
grote woorden. Dat doen we even met het gewone tablet. Voor die groei. En daarnaast heb je de zon breekt door. En de zon breekt door, dat is ook een hele mooie kaart. En de zon breekt door, dat wil zeggen, in één keer gaat de zon weer schijnen in je leven. Ergens krijg je de helderheid over. Die donkere wolken verdwijnen uit je leven. En ook heel mooi afgebeeld met die 3 volgers erboven. Alles in de 3-eenheid. Jij, je in Excel en Universe. Het is een 6. Een 6 is een nieuwe richting opgaan. Maar het is ook gelijkwaardigheid. Gelijkwaardig geven en gelijkwaardig ontvangen. Het is ook de soulmate card. Maar zo ook een hele grote overwinning behalen. Dus er komt weer helderheid in je leven. Die donkere wolken verdwijnen. En daarnaast hebben we de brug. En de brug is ook zo'n ontzettend mooie kaart. Je ziet hier hele hoge bergen. En dat is heel moeilijk om overheen te komen. Maar je bouwt bruggen tussen die bergen. Dan hoef je niet helemaal weer naar beneden te gaan. Maar je gaat van de ene punt naar de andere punt. Hele mooie energie. Je weet bruggen te slaan over hele moeilijke plaatsen heen. Dus als kaart nummer 38 is een 11. Op je levenspad zijn. Je weet dus bruggen te slaan in hele moeilijke situaties. En je hebt hier bliksem. En een bliksemflits verandert alles. Je hele leven verandert in een bliksemflits. Dus kaart nummer 30 is een 3. Alles in de 3-eenheid. Jij, je in Excel Universe. Hele krachtige energie. Een bliksemflits verandert alles. En je hebt die klimmen. Dat is zo mooi aan het index. Je ziet hier een man en die klimt hier tegen een berg op. En het is een hele zware klim. Maar hij is helemaal in het licht. Dus je bent volledig verlicht. En om je heen is het donker. Hè? Want die wand waar je omhoog klimt is een donkere wand. Je hebt heel veel tegenslag. Hè? Maar je blijft in dat licht staan. En je hebt hier tussen 2 werelden. Je ziet hier een duiveltje en een engeltje. In het licht van de universe. Hele mooie energie. Je weet continu balans te houden in de situatie. En je hebt hier de hogere berg. Ook hier zo mooi afgebeeld. Je ziet hier de zon, de aarde en de maan. Hele krachtige energie wat er om je heen hangt. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie in die kracht. De heilige berg, de universe. Prachtige energie. Dus je bent aan het groeien. Dus je kaart nummer 25 is een 7. Het geluksnummer van de universe. Het nummer van de universe. Kleine kaart voor de groei-universum. En je hebt het laatste oordeel, de opstandingskaart. Dit is zo mooi. Dus je gaat staan voor jezelf. Het groeien. Het groter worden. Het laatste oordeel. Ook weer in de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Prachtige energie. Dus je bent aan het groeien op deze planeet. Want de dingen worden in het licht gezet. Ik wil mensen ook vertellen, als je nog niet geabonneerd bent, abonneer je dan op mijn kanaal. Daardoor krijgen we meer groei. En hoe meer groei we krijgen, hoe meer mensen we bereiken. En het is ook heel belangrijk dat je kijkt naar het einde van de video. Want in het eind van de video komt meestal een nieuw begin naar het volgende stuk. Wat er in het volgende stuk naar je toe komt. Ga ik voor de wolken verdwijnen. Het laatste oordeel. En je hebt hier de koning van de bekers en de dwaas. Een nieuw begin in je leven. En een hele krachtig nieuw begin. Want je hebt hier de koning van de bekers. En de koning van de bekers zit hier op zijn troon. En op de achtergrond zie je het water tekeer gaan. Bootjes gaan alle kanten op die woeste zee. Maar dat wil zeggen, dat zijn emoties. Je hebt je emoties volledig onder controle. Je staat in die prachtige energie van de universe. Die donkere wolken verdwijnen in je leven. En je hebt hier de dwaas, een nieuw begin. Die is zo mooi afgebeeld. Je ziet hier de dwaas gaan. Hij heeft 2 verschillende schoenen aan. Dus je kan alle kanten op, wat je maar wil. Hij loopt hier bij de afgrond, dus vol vertrouwen gaat hij op pad. Hij heeft een heel klein bloempje bij zich. Dat wil zeggen, je ziet de kleine dingen in het leven. Heel belangrijk, dat je de kleine dingen ziet. En hij heeft een heel klein tasje bij zich. Daar zit de wijsheid en de kennis in. Die neem je mee in je nieuwe toekomst. In dat grote succes. Prachtige energie. Je ziet hier, de zon die komt opnieuw op. Het is een nieuwe dag in je leven.
En die donkere wolken zijn aan het verdwijnen. Alles is aan het veranderen. Want je weet balans te houden. Want je slaat hele mooie bruggen voor jezelf. Je gaat van top naar top. Zo'n mooie energie hier. Je weet hele bergen te overwinnen in je leven. Maar je gaat niet helemaal naar beneden. Nee, je gaat van de ene kant naar de andere kant. Je bouwt een brug voor jezelf. Hele mooie energie. Kleine kaart voor de brug-universum. Voor het overwinnen. En je hebt je 8 van munt. Dus iemand die heel hard werkt. Je ziet hier een persoon en die is bezig met de 8e pentacle in elkaar te zetten. Dus het is heel hard werken. Dus je werkt heel hard aan jezelf om hele grote dingen te overwinnen in je leven. En je gaat van de ene punt naar de andere punt. Je gaat heel erg snel, je klimt omhoog. Want ook deze is in alle sterrenbeelden. Dus de 4 in alle sterrenbeelden. En 38 is een 3. In de 3-eenheid, jij en ikzelf in het universe. Maar het is ook een 8. Het infinity teken. Je staat in die pure kracht van het universe. Want je werkt heel hard aan jezelf. Want je hebt die bliksem. In een bliksemflits verandert je hele leven. Dus de kaart nummer 3. Dus weer in die 3-eenheid. Dan de kaart van de bliksem universe. Voor die verandering. Zo, dan zie je. Je hebt hier de 4, de 5 en de 6. Je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. En wil zeggen, je moet heel goed opletten dat je deze beker ziet. Je ziet hier een man zitten, hij zit hier bij een boompje in het bos. En hij krijgt een beker aangeboden van de universe. Maar deze man die heeft zijn armen over elkaar en die kijkt de andere kant op. Dat wil zeggen, je moet heel goed opletten. En je hebt hier de 5 van staven, het aangaan. Dus je ervaart het, je ziet dat je die beker krijgt van de universe en je reageert erop. En je hebt hier de 6 van zwaarden, een nieuwe richting op gaan in je leven. Dus je gaat het aan, je ervaart het, en je gaat een nieuwe richting op in je leven. Je ziet die 3 mensen in een bootje, dan ben jij en ikzelf in de universe. Maar de universe zit hier aan het roeren. Dus de universe brengt jou ergens naartoe. Dat is die nieuwe beker. Dus je moet heel goed opletten dat je het wel ziet. Hè? Want soms zijn de dingen heel klein, hè? Wat je aangeboden krijgt van de universe. Want je hebt die groeien, klimmen. Die gaan steeds hoger en hoger. Je ziet deze man, die hangt hier met 1 arm hangt hij aan die rotspand. Je gaat steeds hoger en hoger. En het is geen makkelijke weg, hè? Je bent aan het klimmen. Maar je bent helemaal in het licht. Je staat dus in het licht van de universe. Je bent groter en groter aan het worden. Hele mooie energie. Kleine kaart voor dat groeiuniversum. En je hebt de koningin van de staven. Hele vurige, hele warme energie. Nog steeds die Augustus-energie. Die hele krachtige energie die om ons heen hangt. Je bent aan het groeien. Je bent groter en groter aan het worden. En je bent hele mooie dingen aan het manifesteren in je leven. Hier zit ze op haar troon, ze heeft die kat erbij, dat wil zeggen, je kijkt naar alles wat om je heen gebeurt. En ze heeft een zonnebloem in de hand. Dus je luistert heel goed naar de universe en je manifesteert hele mooie dingen uit pure kracht. Want je hebt hier tussen 2 werelden. Ik ga voor de tussen 2 werelden in. En je hebt de 8 van munt. Of de 9 van munt. Een succeskaart. Je bent bijna bij de 10 van munt. Een succes, de 10 van munt is overvloed. Je staat hier al helemaal in de overvloed. Je ziet hier een man staan en hij heeft hele mooie kleren aan. Hij staat in zijn eigen tuin en hij heeft heel veel succes om zich heen. En hij heeft een vogel in zijn hand. Dat wil zeggen, je luistert heel goed naar je intuïtie, naar dat kleine zachte stemmetje in jou. Die geeft al dat succes. Want je zit tussen 2 werelden. Maar omdat je heel goed luistert naar je intuïtie, volg je altijd de juiste weg. Je volgt namelijk de heilige berg. Je bent in de handen van God. In die pure liefde. In die pure kracht. En je hebt hier de 8 van zwaarden. Blindelings vertrouwen hebben op de universe. Dit is zo'n mooie energie. Of blindelings vertrouwen hebben in God. Dat kan ik ook niet zeggen.
Hier, je ziet die vrouw hier staan. Ze is gebonden. We zijn allemaal gebonden. Moeten ons allemaal aan regels houden. Ze is geblinddoekt. En ze moet tussen die zwaarden doorlopen. En er is ook water erbij. Dus je moet ook emoties loslaten. Maar je moet blindelings vertrouwen hebben. Blindelings vertrouwen hebben in de universe. Want de universe brengt je ergens naartoe wat voor jou heel veel succes oplevert. Je krijgt dat plotseling aangeboden. Op een moment dat je het totaal niet verwacht. En dan ga je het aan en dan ga je die nieuwe richting op in je leven. Het heeft allemaal te maken met groei. Want je wil groeien op deze planeet. Je bent hier om te groeien. Je bent hier om te ervaren. We gaan nog een kaartje universum en dat doen we even met... hieronder. Ik had hem er bovenop gelegd. Met de nalatenschap van het tal van de godin. Voor de blindelingse vertrouwen heb je in de universe. Voor de blindelingse vertrouwen in de universe. Voor die groei, die heilige berg. En je hebt nog een keer de 4 van bekers. Wauw. 2 keer de 4 van bekers. Je krijgt een beker aangeboden van de universe. Maar je moet volledig vertrouwen hebben in de universe. Blindelings vertrouwen. Je ziet deze vrouw of man hier staan. Hij zit in het bos, helemaal groen, alles is groen omheen en hij krijgt die beker aangeboden. En je kijkt recht naar die beker. Dit is iets wat je heel graag wil. Vol in het licht. Dus je krijgt een beker aangeboden van de universe en je moet volledig vertrouwen hebben in de universe. Want je leeft tussen 2 werelden en je luistert heel goed naar je intuïtie. En de universe praat door je heen, via jouw innerlijk zelf. En je hebt nog een keer de 5 van staven, het aangaan. Eigenlijk de 2 dezelfde kaarten naast elkaar. De 4 van bekers en de 5 van staven. Het aangaan. In dat volle succes staan. In het licht. Je ziet ook, hij heeft hier die staaf bij zich met dat licht te gaan. Die kluizenaar-energie. In dat licht staan van de universe. Werken voor de universe. In die pure kracht. Want je bent hier om te leren. Je ziet het ook, je klimt steeds hoger en hoger. Je staat in de kracht van de koningin van de staat. Die hele vurige energie. Hele vurige energie die om je heen hangt. Bij die groei in je leven. Dat maar hoger gaan. En je hebt hier de 6 van bekers. De soulmate card. Je ziet die 2 kinderen die zijn aan het spelen. Die zijn de vlieger aan het oplaten. Dat is pure liefde. Tussen 2 mensen. En soms ervaar je dat in je leven. Het kan met een kind zijn, het kan met vrienden zijn, het kan met een vriendin of een vriend zijn. Het kan met alles zijn. Het kan zelfs met een hond of een kat zijn. Waar je de pure liefde mee ervaart. Wederzijdse liefde. Dus je krijgt net zoveel liefde terug van deze persoon als je deze persoon geeft. Hele mooie energie. Het komt ook al de hele tijd uit. Het is een nieuwe soulmate die in je leven gaat komen. En de grootste soulmate die je kan hebben in je leven is je innerlijk zelf. Dus in die volle liefde staan met jezelf. In die pure kracht. Want in een bliksemflits verandert je hele leven. Je krijgt een beker aangeboden van de universe. Alleen je moet heel goed opletten. En je gaat dat aan en je gaat een nieuwe richting op. Een nieuwe richting in je leven. In een flits verandert alles. En we nemen deze. Die ace. Nou, dan nemen ze toch. Je hebt de ace van bekers. De 8 van zwaarden. Of de 9 van zwaarden. De 10 van munten. En die ace van munten. Wauw, wat een energie. Aan de ene kant zei mijn intuïtie, laat het gaan. Aan de andere kant zei neem het aan. Dus het luisteren. Hè? Hier, want we hebben het bij het wegkijken. Bij de 4 van bekers. Hè? En je krijgt het aangeboden en je kijkt weg.
Een hele mooie energie. Dus je moet elke keer heel goed blijven opletten. Die Ace van Bekers, je stroomt over in de liefde. Hele mooie energie. Dus op die nieuwe weg waar je nu op gaat bewandelen in je leven, stroom je over in de liefde. En je hebt hier de 9 van zwaarden. Dat wil zeggen, je ligt daar soms wakker van. Ik heb daar zelf heel vaak last van. Dan word ik midden in de nacht om 3 uur wakker en dan kom ik absoluut niet meer in slaap. Dan is er weer een hele grote verandering wat er plaatsvindt en dan moet je daar weer doorheen. En je hebt hier die Ace van Pentacles en die 10 van munt. En die grote verandering waar we het al over hadden. Van de 9 ga je naar de 10 van munt. Grote overvloed komt er in je leven. Hele grote overvloed. Want je hebt heel hard aan jezelf gewerkt. En deze 2 kaarten kwamen in de vorige reading ook heel duidelijk naar voren. Die overvloed die komt er nou aan. Hele grote overvloed. Die Ace van munten en de 10 van munten. Want je weet bruggen te slaan. Je weet bruggen te slaan over hele moeilijke situaties. En je gaat niet meer helemaal naar beneden. Nee, je gaat van de ene berg halverwege naar de andere berg. Om die punten te bereiken. Want je werkt heel hard aan jezelf. In die pure kracht. Dan gaat voor dat heel hard werken in je bent. Voor dat nieuwe succes in je leven. En die bruggen slaan. Ik dacht dat er wel uit kan, maar dat kan niet. En je hebt hier gerechtigheid. Wauw. Je krijgt dus gerechtigheid in je leven. Wat een prachtige energie. Je ziet hier 2 vrouwen staan. Een met een zwarte jurk en een met een witte jurk. Ze hebben maskers op. Ze hebben een yin-yang teken erbij. Je hebt de wijsheid en de kennis erbij. En je hebt de wereld erbij. Je maakt dus een hele duidelijke keuze voor jezelf om iets nieuws te gaan doen in je leven. Rechtvaardigheid. Gerechtigheid. Want de donkere wolken verdwijnen. Je staat in de kracht. Er is balans in je leven. Je hebt een nieuwe weg. Een nieuwe weg in je leven. Dan gaat voor de wolken verdwijnen. Hè? En die nieuwe weg die je bewandelt. En je hebt de 8 van staven. Een hele vurige, hele snelle weg waar je overheen gaat. Dat wil zeggen dat je communicatie ook heel erg goed is. En ook hierin zie je weer die donkere wolken verdwijnen. Die donkere wolken verdwijnen uit je leven. Alles is aan het veranderen. Alles is aan het omdraaien. Ik kwam ook in de vorige reading heel duidelijk naar voren. Alles is aan het omdraaien. The Wheel of Fortune. Want je bent hier op die leerschool. Je hebt het laatste oordeel. Iets wordt in het licht gezet. Iets wordt dan in één keer helemaal duidelijk. Want je hebt hier de koning van de munten. Je hebt hier de 9 van staven. Je hebt de 2 van staven. En je hebt hier de 5 van bekers. Je hebt heel veel teleurstelling gehad in je leven. Maar je hebt elke keer een beetje, heb je dat weten te overwinnen. De 5 van bekers. Dat is iemand die had 5 bekers. 3 bekers zijn eronder gevallen. Je hebt nog 2 bekers over. Inclusief jijzelf zijn 3 bekers in de 3-eenheid staan. Je maakt ergens een keuze over. Een hele belangrijke keuze maak je voor jezelf. De 2 van staven. Je ziet hier 2 boksen, 2 staven en een sleutel. Dus je vindt de sleutel naar je hart. Hele belangrijke energie. Je vindt de sleutel naar je hart. En je overwint iets in je leven. Want je hebt hier de 8 of de 9 van staven. Je ziet hier een man staan en hij zit hier bij de ochtendglorie. De zon gaat schijnen in zijn leven en deze man die gaat staan. Die gaat staan voor zichzelf in die pure kracht. Want je hebt ook de koning van de munt. Een investerende energie is dit. Een hele krachtige energie. De koning van de munten is iemand die in de volle kracht staat. Alles heeft gedaan en alles doet om meer en meer te krijgen. Hij blijft investeren in die situatie. Hele krachtige energie. Je maakt een hele duidelijke beslissing voor jezelf. Van, zo overwin ik het. Zo overwin ik die moeilijke weg. Ik sla de kaart voor de overwinning. Voor die
die bruggen die je weet te slaan over die moeilijke situaties. En je krijgt gerechtigheid in je leven. En je gaat heel erg snel. En je hebt nog een keer de 6 van zwaarden. Je krijgt een nieuwe weg aangeboden van de universe. Prachtige energie. Dus je krijgt een nieuwe weg aangeboden van de universe. De universe zit aan het roer en de universe brengt je ergens naartoe. Wat voor jou totale verandering oplevert. Want de universe helpt jou door een moeilijke situatie heen. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.